misschien om de sneeuw te vergaan, in het dal voor de kou te bewaren. Of misschien als een veilige stad voor de hemel. Dat hoort er even bij. Daarom zijn de bergen zo hoog. Waarom zijn de zeeën zo diep? Misschien voor het geluk van de vissen, die het water zo slecht kunnen missen. Of dat meerdere glorie van God die de wereld ziet. Daarom zijn de zeeën zo diep. Waarom zijn de wolken zo snel? Misschien is er een les voor de mens, die het leert hoe het effectieve grenzen is. Of misschien is het ook maar eenvoudig een engelenspel. Daarom zijn de wolken zo snel. Waarom zijn de mensen zo moe? Misschien door hun jachten en jagen, of misschien door hun 10.000 vragen, of misschien...